eens in de camera, liefie. Hallo. Kijk, het truitje van Daily Paper. En dit is oprecht zo'n chille trui. Het is vandaag maandag en welkom weer bij een nieuwe weekvlog. Vanochtend vroeg zijn mijn ouders al heel erg op tijd vertrokken. Rond 8 uur richting Tiel, Den Bosch, in ieder geval achter Arnhem die kant op. Om onze puppy op te halen. Want daar heb ik jullie dus over verteld dat wij dus een puppy kregen. En die mochten we eind september ophalen. En vandaag is de dag. Zo back af was na Tina Festival en ik echt even gewoon moest bijkomen. Anders is het ook niet goed voor mij. Dus mijn ouders zeiden, nou gaan we gewoon met z'n twee ophalen. En dan zie je het gewoon zo snel weer thuis zijn. Want ja, zoveel heb ik er ook niet aan. Want het is heen rijden, anderhalf uur puppy ophalen en weer anderhalf uur terugrijden. Dus, maar goed, die komen met een uurtje thuis. Ik ben heel benieuwd naar de puppy. Ik ben zo benieuwd, omdat natuurlijk ze hadden meerdere reusjes, meerdere mannetjes. En ik ben zo benieuwd welke ze gekozen hebben, hoe het eruit ziet en zo. Ik ben echt benieuwd. Nu kreeg ik net er wel stiekem een foto opgestuurd, namelijk deze. Dat is echt heel schattig. En hoe die heet is Joep. Ik heb al een Instagram account aangemaakt voor jullie. Zodat jullie alle updates kunnen volgen. Dagelijkse stories en zo als je dat leuk vindt. Het Instagram account heet Joep. / de hond. Dus ga hem even volgen voor de leukste updates. Leukste fotootjes. En dan kan je gewoon helemaal zien hoe we hem meegroeien. Voor nu ga ik even lekker ontbijten. Mijn kamer een beetje opruimen. Spullen opruimen. En dan straks is het puppietje er. Het is inmiddels wat later. En ons lieve kleine hondje heeft net heel erg lekker geslapen. En vandaar dat ik hem nog niet eerder had wakker gemaakt. Omdat ik dacht, ik wacht gewoon lekker tot hij wakker is. Dus ik zal even jullie optillen. Maar kijk eens wat een liefie. Hallo, kijk eens in de camera, liefie. Hallo. Dit is dus ons hondje. Hij heet Joep. En ik vind dit zo schattig. Het is zo'n liefie. Alleen hij is nog super moe. Omdat hij natuurlijk uit het nestje komt. En hij een hele lange reis heeft gehad met de auto vandaag. Dus hij is een beetje gek afwezig, maar ik was het heel erg leuk aan met hem aan het spelen. En het is zo'n poepje. Kijk hoe lief die oogjes. Het hele mooie groene ogen. En het is zo'n schatje. Hallo, zou ik je weer lekker neerzetten, moepie? Zo schattig, zo lief. En ik ga even proberen of ik een leuke Instagram foto kan maken vast voor ons Instagram account. Joep, laagst heb je de hond. Mocht je hem niet volgen, check hem even. En het is zo'n schatje, jongens. Echt, het is zo lief. Het is inmiddels echt een stuk later. En ik sta op het punt om mijn kleren lekker uit te doen. Even om te kleden. En lekker te gaan slapen. Want het was best wel een, ja, niet een vermoeiende dag. Ik heb namelijk ook nog rijles gehad tussendoor. Dat heb ik niet aan jullie verteld volgens mij. Maar ik had dus weer een rijles. En voor de rest heb ik natuurlijk een heel druk weekend gehad. Dus ik ben nog steeds een beetje moe. Want het duurt gewoon altijd een paar dagen voordat je dan weer helemaal lekker bijgetankt bent. Dus ik ga nu ook lekker op tijd slapen. Het is 10 uur. Voor de rest eigenlijk de hele dag met de puppy. En hij is zo lief. Hij is zo schattig. Weet je, echt nog zo'n klein babytje. En ook toen we hem net uit de douche gehad hadden. Toen we hem lekker gewassen hadden. Toen was hij ook zo schattig. Weet je wel. Dus echt heel erg leuk. Lekker genieten van die momentjes. Dus vandaar dat ik vandaag niet heel veel gedaan heb verder. Morgen. Ik denk dat ik alleen thuis blijf. Ik weet niet of de puppy hier blijft. Dat hij met mijn ouders meegaat naar het werk. Ga ik even kijken nog. Ga ik even overleggen nog. Maar voor nu ga ik eerst lekker slapen. Dus slaap lekker allemaal. En tot morgen. Goedemorgen allemaal. Het is vandaag dinsdag. En ik heb net even lekker gedoucht. Mijn haren weer gewassen. Het uitgeborsteld. Ik heb een lekker truitje van Daily Paper. En dit is oprecht zo'n chille trui. Niet gesponsord of iets helaas. Ook niet opgestuurd gekregen helaas. Maar dit is echt een heerlijk truitje. Hij heeft helemaal lekkere vlies aan de binnenkant. Dus lekker warm. Gewoon lekker zo'n thuis truitje. Dat heb ik dus aan. Wat ik vandaag ga doen is op de planning de vlog editen van Tina Festival. Want die moet eigenlijk zo snel mogelijk online. Ik wil hem vanmiddag online hebben. Omdat ik dus twee vlogs ga doen. Eentje van dag 1, eentje van dag 2. En dan moet ik wel even door gaan knallen. Want anders dan komt dat gewoon te laat online. En is het ook niet meer relevant om te kijken. Het is nu 12 uur. Ik zit even in een dubio met mezelf. Want ik heb nog niet alle beelden binnen van Tina Festival. En Jewel heeft alles gefilmd. En die moet dus alles naar mijn delen doorsturen via WeTransfer. Omdat we even geen stickje of iets bij de hand hadden. Dus dat is een beetje onhandig. Maar ik wacht eigenlijk op de beelden. Want ik heb nog niet alles. En ik vind het heel erg irritant editen als ik nog niet alles heb. Zeg maar, dan kan ik niet goed inschatten hoe lang ik van alles kan. Dus ik ga denk ik eerst even de vaters uitpakken, want die is nog niet leeggehaald. Dat ga ik wel even doen als good girl.
En ik ga daarna denk ik even naar de supermarkt, want ik moet nog wat dingetjes halen. En ik heb al zin om een cake te bakken, want ik was laatst bij mijn opa Noah. En dat is zulke lekkere speculaascake. En ik wil dat dus ook even gaan maken, want daar heb ik echt zin in. Dus ik ga denk ik zo even naar de winkel toe, want ik moet toch wachten tot ik die beelden binnen heb. Ook een klein beetje uitstelgedrag dit, maar goed. Ik heb helaas nu niet de puppy hier. Joep is hier niet. Die is met mijn ouders mee naar het werk. Omdat ik dus vanmiddag ook nog een paar dingen moet doen. En mijn moeder zegt, ja, dan moet je echt de hele tijd erop letten natuurlijk, omdat het een jonge puppy is. Dus ze zeiden, nou, we nemen wel gewoon mee naar het werk. Kan ook prima in de bench. Dus die hebben hem meegenomen. Voor nu ga ik denk ik dus eerst even naar de winkel toe. Wat dingetjes halen. En dan hopen dat ik de beelden straks binnen heb, zodat ik kan editen. Maar goed, ik hou jullie op de hoogte. En tot ben hier inmiddels met... Hi. Met Rosie. En we hebben dus vandaag een cake gebakken. De appelkaneelcake. Want ik wou dus een speculatiecake bakken. En toen was ik bij de winkel en toen haalde ze dat ineens niet meer. Dus dacht ik, oké, we doen even change of plans. En we gaan een appelkaneelcake bakken. Ik ben even aan het kijken naar Roos. Want Roos is hem aan het lossnijden uit de vorm. Want hij komt zo uit de oven. Maar dat ging even bijna fout. Maar gelukkig ging het toch nog net goed. Het is nu 4:30. En over een half uur komen ouders thuis met de puppy. En Roos heeft nog niet gezien. Dus Roos heeft echt heel veel zin in. Roos is helemaal excited. Ik heb wel echt de hele dag. Eindelijk komt de puppy. Straks eindelijk komt hij. Ik heb echt zoveel zin om dat te zien. Ja, het is zo schattig. Ik heb natuurlijk wel filmpjes zo gezien. Maar dat is anders. Maar het is zo schattig. Het is echt heel cute. Ik heb ook een vaste oude. Ja, dus ja, we gaan even wachten. Dat is zo meteen de puppy weer back. Yes! Goedemiddag inmiddels allemaal. Het is vandaag woensdag en ik ben lekker buiten met onze lieve nieuwe pup. Hij is hier en ik ga even lekker met hem spelen. Al moet ik wel even kijken hoe ik dat ga doen, want ik heb een jurkje aan en ik heb een panty aan. Dus hopen dat die het overleven. De eendjes in onze tuin zijn ook lekker aan het kwaken. Maar ik ga even lekker spelen met Joep, want hij is zo schattig. Het is hier eens zo grappig, want hij denkt nu dus heden dat we verstoppertjes spelen. Ik moet even oppassen dat hij niet onder gaat. Maar hij denkt zeker dat we verstoppertjes spelen. Als ik dan kom aanlopen, gaat hij heel snel wegrennen. En dan gaat hij zich onder de tafel zo verstoppen. Dus dat is zo schattig. Goedenavond allemaal, het is vandaag donderdag en ik heb vandaag niet heel veel bijzonders gedaan. Behalve dat ik vanmiddag even naar Zwolle ben geweest en dan ben ik met mijn oma ook naar de IKEA geweest. En ik kwam daar eigenlijk om dit te halen. Ik kwam daar om nog zo'n schoenenrekje te halen, omdat ik dus heel veel schoenen ervoor heb staan. En aangezien we nu een puppy hebben, dan kan ik niet meer alles overal rond laten slingeren. Dus ik moest even een nieuw rekje erbij. Alleen toen zagen we een hele mooie schoenenkast. Die ligt hier, tada. Dus toen dacht ik, nou ja, dan kan ik beter direct een schoenenkast kopen met allemaal mooie laadjes erin. Die wat beter is van kwaliteit, die ook wat duurder is. Nadat ik weer zo'n rekje erbij koop en het alsnog niet helemaal vol is. Dus we gaan nu dit leuke IKEA pakketje even in elkaar zetten. Dit wordt nog wel een dingetje, denk ik. En Joep gaat gezellig bij ons kijken hoe we dit gaan doen. Dus ik ben heel benieuwd hoe het gaat en of we een beetje snel in elkaar hebben. Ik geef jullie even een update van de kast. We zijn al best wel ver. We hebben namelijk nu dit. We hebben nu eigenlijk de hele kast van zichzelf in elkaar. Alleen zijn we ergens tegen aangelopen, want het is dus best wel raar. Je hebt hier de pootjes. Ik loop even langs. En je ziet dus dat je zeg maar daar een pootje hebt, maar daar niet. Dus je kan hem niet op pootjes neerzetten, maar je moet hem vastmaken aan de muur. Dus hij komt waarschijnlijk, als het goed is, daar naast mijn reling. Sorry, ik moet mijn bed opmaken. Maar hij komt daar naast die touwtjes. Want daar is precies genoeg ruimte in de breedte. Dus dan kan hij daar gewoon. Dan heb ik een hele mooie schoenenkast. Want als hij dicht lijkt een beetje op een dressoir. Hier heb je de kastjes. Die gaan we dadelijk in elkaar zetten. Mijn vader moet eens even wat andere dingen doen. En dan al deze benden opruimen. Dat is zo schattig. Want wij waren dus de hele tijd bezig. En Joep ging echt de hele tijd door alles heen lopen. En allemaal dingetjes kapot proberen te maken. Want hij heeft natuurlijk super scherpe tandjes omdat hij een puppy is. Voor nu ga ik even mijn bed opmaken. En dan ga ik met mijn vader dit kastje verder in elkaar zetten. En dan eindelijk al deze schoenen hier weg. Want dat is zo lelijk. Nou jongens, het is inmiddels een paar uurtjes verder. En we hebben een pauze genomen. We hebben niet echt oprecht er zo over gedaan. Maar we hebben het kastje klaar hier staat. En laat het me jullie even zien. Dit is het kastje. En we hebben dus hier neergezet. Hier heb je mijn bed. En dan heb je hier gewoon zo de rest van mijn kamer. Maar het is echt super chill. Je hebt dus lades. En dan heb je hier mijn eerste schoen. Ik heb nog een paar andere schoenen, maar die heb ik er nog niet in gedaan. En deze is ook nog een beetje vies. Dus dan moet ik eigenlijk even schoonmaken. Tweede lade met allemaal laarsjes.
En de derde lade met nog wat overige sneakers die ik eigenlijk niet zo vaak draag, maar wel eigenlijk heel erg leuk zijn. Dus die heb ik onderin gedaan. En mijn touwtje van mijn camera hangt ervoor. Maar goed, dat waren dus het schoenenkastje. Ik ga nog even kijken of ik wat wil opzetten. Want het is wel leuk, want het is een beetje een soort van dressoirtje. Dus ik ben even aan het kijken van heb ik nog wat leuks wat erop kan. Ik heb trouwens deze schilderijtjes van de senior nog. Misschien kunnen die erop. Laat me even kijken. Oké, eerlijk of niet, dit is best wel leuk zo. Ik zie alleen dat ze niet helemaal in het midden staan. Dus deze moet nog ietsje hierheen. Ho, daar ging hij bijna. Oké, zo is beter. Eerlijk, dit is best wel cute zo. Dan gewoon een schilderijtje op. En eigenlijk moet ik ze nog eigenlijk even hier ergens ophangen of zo. Maar ik weet nog niet precies waar. Dus voor zover even mijn kleine room makeovertje. Het valt eigenlijk wel mee. Maar mochten jullie een keer zo'n uitgebreide roomtour willen. Dus dat ik echt alles laat zien van hoe mijn kamer eruit ziet. Wat ik in bepaalde kastjes heb. Mijn closet, dus mijn kledingkast, hoe ik dat ingedeeld heb. Mocht jullie dat een keertje willen zien, laat even weten in de reacties, dan kan ik dat een keertje opnemen. Want eigenlijk geen idee of jullie dat leuk vinden of daar animo over is. Dus laat even weten in de reacties. Het is inmiddels wat later en kijk even wie er gearriveerd is. Hey lieve mensen, ik werd vandaag herkend op werk. Shout out aan jou. Toppie, toppie. Het is hier echt heel donker. Maar goed, ik ga voor nu even de weekvlog afsluiten, want het is natuurlijk vandaag donderdag. En donderdag is de laatste dag van deze weekvlog. Ik vond het een hele leuke weekvlog natuurlijk met heel veel puppybeeld. Echt zo'n puppyvlog geworden. Dus ja, ik vond het heel erg leuk om te maken. En hopelijk vind je het ook leuk om te kijken. Willen jullie meer zien zeg maar van hoe de puppy een beetje opgroeit en zo? Laat het me even weten. Want dan kan ik misschien elke week een klein stukje in mijn vlog doen. Dat ik even terugblik zeg maar. Dus willen jullie dat? Laat even weten in de reacties. Vond je deze vlog leuk? Knal even een duimpje omhoog. Vergeet je onder niet te abonneren. En je, hopelijk... Wist je dat Joep meer Insta-famous is dan ik? Fucking Joep. Joep heeft echt veel Insta volgers al, jongens. Gaven die Insta volgen. Maar goed, hopelijk vond je het een leuke video. En tot snel. Doei doei. Doei.